De bouw van een nieuw Tialf-stadion met een wedstrijdbaan en een trainingsbaan kan voor 50 miljoen euro gebouwd worden. Dat zei het bouwbedrijf Friso in een reactie op de keuze van de adviescommissie om Almere aan te wijzen voor een nieuwe topsportbaan. En dat is 30 miljoen minder als ons nota-tocht waar. Ons coach is verslagjouwer Andries Bakker. Ja, Andries, hoe komen ze nou in die nieuwe berekenings? Ja, heel apart natuurlijk. 106 miljoen wie het eerst, toen je in 80, nou 50. Ik denk dat elke keer onder druk viel toch de uitkomst van dat geheime rapport van de beoordelingscommissie van de KNSB en NOC-NSF. Die het voor Almere kiest. Nou, daar is er natuurlijk nog een soort holiswist. En een van de uitkomsten is dat Friso Bouwgroep nog eens goed jongen het van de Tial wat er nou stiert. En doch blikken sissen ze dat er een heel soort elementen in zitten die er nog maar aan het zien hierin zitten. En terwijl die wij goed het te gebruiken, kennen dus van 50 miljoen sissen ze. Nou, KNSB en Retries binnen de wies mooi, want die wil graag 2 banen. Hè? Want dat is het belangrijke, dat ik die trainingshalde van 50 miljoen bijkomen ken. Dat zo eerst net. En ik, die heb hier Hans Konst, is heel wies mooi deze uitkomst. Het is een signaal naar de KNSB dat wij in Friesland meer kennen dan dat ze denken. En dat wat wij zeggen, dat we dat weer maar checken. Dan zou je toch zeggen, waarom ben je nou net jeder maar die merkpartijen op tafel hier? Ja, ik moest heel eerlijk wezen, wij hebben het netjes niet. Wij maken eerst een plan en als we dat helemaal klaar hebben, dan gaan we zo dat jet naar de merkta en dan laten we hun inschroeven. Wat we nou merken, is dat je dat ik oorsdwang kennen. Dus maar wat ik nou weet, denk ik van, dat is toch jammer. Ja, Friesland een set dus, docht weer een set. Denk dat het de adviescommissie nog beïnvloedt? Nou ja, tak een manje te mooi om te zien worden wat het bekend wordt. Maar elke keer in beziek het natuurlijk zijn volle mogelijk punten te verzinnen. En daardoor wordt deze zet ik die. En dat er nou dus een topsport trainingshal, jongen die wedstrijdbaan komen kennen, van 50 miljoen euro, dat geldt later dus al. Er hoeft geen merkpartij meer bij, geen Rijksbijdrage meer bij. En dat is oors als bij die plannen in Zoetermeer en Almere. Werd eigenlijk van aannames nog heel dit uitgehen wordt. Er zitten heel veel onzekerheden in. En toch deze nieuwe set hopen ze natuurlijk KNSB en NOC-NSF te bewerken dat ze manje alsnog van Tialf kiezen. Ja. Het bedrijfsleven komt nu in actie, de provincie. Zijn er meer partijen die in beweging komen? Jazeker, verschillende. Om even te beginnen met de businessclub Tialf. Die het zijn van, wij willen eigenlijk die 2 ton, dat het ijs kost het voor de toppers, 20 uur in de week is dat, in het IR, dat is zo'n 2 ton, die willen we wel betalen. En daardoor hebben we misschien wel meer punten op die lijst in die wedstrijd met Zoetermeer en Almere. Want Almere het onderordend woon, ontnota van de beoordelingscommissie, dus onder voorbehoud woon, omdat zij zeggen dat ze het iets vergezen onweer kennen. En dat we er horen betwijfelen. Maar die businessclub wil dus helpen. En jonken dat, binnen ik Friese gemeenten die het nou minskippelijk zijn, hè, van wij staan achter Tialf moeten komen, geen terug met deze plannen en die topsportstatus moeten komen. Ja, zij komt dus een heel soort actie. En onder andere ik op Facebook, hè, dat kerst ik zien, een heel soort mensen, ik boet in Friesland, die stiep je Tialf. Begint al je wetten komen, maar wanneer wordt het definitief duidelijk? Manje te morgen, dus om 10 uur, krijg je alle partijen de tieren van de KNSB en NOC-NSF. Dat moet ze stilhouden, maar misschien doen ze dat toen net, dan weten we het dan. Maar de definitieve kar, want dan kan ik nog in beroep gaan worden, wordt die week later bekend, 3 juni. En ik heb mij de KNSB sprutsen. De winnaar, in plak van de winnaar, daar zal dan een persconferentie houden worden. Dus als ze in Zoetermeer of in Almere binnen, dan hebben we meer ijs. Maar we hopen natuurlijk als Friesen dat ze in Jereveen zitten. Nou, we moeten ze maar volgen dan weten we het gauw. Ja. Dank u wel, Andries Bakker.